baby! Moet niet met mij praten! Vrouw, kom maar niet, baby! Van, zet op mij niks, dan kom maar eerst dan hier! Iemand is aan sleep hier! Kom maar meer sleep! Baby, ik dacht, het is ook iets van eerst dan hier, baby! Je gaat dus zomaar sleep, kom, baby! Baby, is het sleep, baby? Nee, ik praat met die sleep niet! Ze me klaar, kom niks van eerst dan hier! Ze komen in de sleep! Waarom heeft Gorge's kaart een huis om te bouwen? Baby, dat is te veel, baby! Kijk hier, daar, vat het er! Boven je vrouw! Ja, vat het! Zwaai me, hij is klaar met mij! Nee, hij kan niet klaar met mij niet. Nee, hij kan niet klaar zijn. Hij is niet klaar met mij niet. Kom terug. Nou, mijn broer is weer terug. Round 2 die keer. Ha? Round 2 bij mij, ja. Zij, dus zien dat ik was zo naar Goens. Ik is bereid die keer staan voet. Zij staan voet. Zij, waar ik wil jou Goens, hè? Zij, maar ik moet staan, zij. Ik heb jou mijn 4, mijn broer. Ik heb mijn 4, wat is je makkelijk kan zien? Yo, wat doet die man? Yo. Mijn broer zit aan het maken, verloor ik 4 fight, Hij gaat niet zo werken, mijn broer, hij zit aan mijn boos aan die knijm. Sinds dat ben ik 4, zei, ik heb die Goens, man, ik heb die Goens.